Hé, hey, maar. Nee, we hebben een glas op. Ik krijg toch een beetje zadelpijn nou. Nee, hebben we niks. Nee? Hebben we niks. Goed, nou, kunnen we wel even stoppen hier als je wil. Goed, ja. Ik heb weliswaar een buurrennersbroek aangetrokken in je ronde, maar... Oké, ik zal het even uitleggen. Dit is de plek waar we net getankt hebben. En ik kijk nu op mijn navigatie, want ik ben helemaal de kluts kwijt. En ik niet alleen, maar TomTom ook. We zijn al een paar keer heen en terug gereden. Die weg die je voor je ziet. En weer terug. En weer heen. En weer terug. En uiteindelijk besluit ik om toch maar even te stoppen. Te recapituleren en te hergroeperen. En weet ik hoe je het noemen wil. Want... TomTom is van slag. Of ik. Hij stuurt me daarheen en dan een heel klein weggetje in. Ik denk, dat kan niet goed zijn, maar het klopt wel. Is dat niet was? Nee, daar waar ik net was, zeg maar, daar moeten we ergens een heel klein straatje in. Ja, en dat klopt ook. TomTom stuurt ons ook die kant op. Alleen, ik had al gezien bij een aantal keren voorbij rijden dat dat een doodlopende weg is. Nou, als je dat soort bordjes ziet staan, dan betekent dat niet veel goeds. Maar eigenwijs als ik ben, gelukkig ben ik dat niet, ga ik hier toch rechtsaf. En je ziet ook daar het bordje doodlopend. En wat gebeurt er? Kort daarna, zeg maar 100 meter verderop. Gravel, grind, zand. Nou, niet echt geschikt voor de bandjes die er bij mij onder liggen. En bij Rick. Maar ik besluit om het toch te gaan doen. TomTom zegt het en wie ben ik om daar tegenin te gaan. Dus hier begint off-road riding in België. En dan moet je weten dat de grap is, bij het maken van de route. Dat doe ik met TomTom MyDrive. Heb ik ingesteld dat hij onverharde wegen moet vermijden. En wat hij doet is je gewoon... de onverharde weg op flikken, hè. Dus we hobbelen lekker verder. Ja, een stukje off-road in België. Joehoe. Nou, neem van mij aan dat het rijden met straatbanden op grind en zand niet optimaal is. Maar uiteindelijk komen we toch weer goed aan op de vaderweg. En we gaan hier lekker linksaf de snelweg weer op. En het probleem is weer helemaal opgelost.